In deze aflevering praten de bekende sportjournalisten Ray Wimpel en Dian Brunings over de Sranafassi. Toen en nu, aan de hand van een aantal vragen en een aantal voorwerpen uit de kunstige doos. De eerste vraag luidt... Vraag 1, meneer Wimpel. Wat deed u op 25 november 1975? Niet veel. In feite had ik die ontlading al 2 dagen eerder, want er was een spanning in Suriname tussen coalitie en oppositie, branden in Suriname. En toen coalitie en oppositie elkaar hadden gevonden, was er ineens vreugde in Suriname. En we hebben het gevierd op de bank, ik weet nog, met nieuws en feestjes binnen no time. Ik ben niet geweest op 24, 25 in het stadion, het was bomvol. Maar 25 vond ik het nodig om toch even iets te gaan proeven in die binnenstad. Mijn zoon Lloyd was toen 4 maanden oud, dus ik kan ook niet te lang wegblijven. Ik heb toen een shirt gemaakt, witte mouwen, rood met een groene kraag. Dat was om die vlag terug te geven, want je was blij om als natie onafhankelijk te zijn. Oké, not to talk this to that hoor, maar het 25 november, 24 op 25 was het groot evenement in het André Kamperveen stadion, toen Suriname stadion. Ja. Is dat het grootste / drukste evenement geweest in ons grootste stadion? Het kan er zijn nadien wel ook grote evenementen geweest hoor, waarbij de scholen werden betrokken, weet je wel. Een actie van alle scholen, die moesten de vlag vormen daarvoor en op het plein. Dus dat was inderdaad een even groot evenement als toen. Je had ongeveer hetzelfde aantal mensen, maar de sfeer was anders. De sfeer van nu komt het, nu gaat het gebeuren, nu gaat Suriname op eigen benen met vuurwerk. Het was een fantastisch moment om het te ervaren, een fantastisch moment voor het land Suriname. Was het spannender dan Robin Hood Transvaal? Ja. Dat is, Robin Hood Transvaal was altijd spannend, maar dit is een kwestie van de natie. De natie Suriname en het staat altijd boven alles. Tuurlijk. Leuk om zo te willen weten wat zich heeft afgespeeld, maar waar was jij toen? Dat is een hele moeilijke vraag, want ik was sowieso nog niet geboren. Ik moet eventjes nadenken of mijn ouders elkaar al ontmoet hadden, maar ik denk het niet. Ik ben in 1987 geboren, dus vandaar dat ik ook zoveel wil weten natuurlijk van hoe was het precies, want ik heb het zelf niet meegemaakt. Maar ik was toch niet eens in de planning. Dus Oké, you never know. Jullie zijn beide mensen geweest die passie voor sport en televisie hebben gecombineerd. Hoe is de relatie tot stand gekomen? Heel erg geïnteresseerd eigenlijk daarin. Wel. Ik ben, laat me zeggen, ik hou van sport en ik heb altijd van sport gehouden. Maar het begon in feite in hetzelfde jaar 75. Ik schreef daarvoor af en toe artikelen, sportartikelen, maar nooit echt om sportjournalist te worden. Wat er gebeurde in 75 begon de heer Kamperveen met zijn bouw van ABC Studio. En hij had een paar mensen gevraagd voor stemtesten. Ik was één van ze. Hij zei ook van, hij had al 1 kandidaat zeker binnen, dat was Roy Risti. Die was al binnen. En de rest zou je horen. Nou, ik vertrok richting Nikeri, want we moesten daar de Hakeringbank Nikeri opzetten. En ik moest aan het begin de filiaalhouder dus ondersteunen om de zaak daar goed op te zetten. En ik kreeg een telefoontje van hem. Van of ik graag sport zou willen doen. Want de stem van mij zit goed en ik moet een beetje oefenen. Dan zou het gaan, dus heb ik ja gezegd. Televisie is een andere zaak. Ik deed voor de Hakeringbank de Toto, promoten van de Toto in 1978. In 1978 kregen we voor het eerst kleurentelevisie in Suriname. Voor het eerst konden we live uitzenden. En ik begon met de Toto te promoten. Voor het eerst zou Suriname een grote Toto houden. We hebben het gedaan en ik verzorgde de promotion op televisie. Wanneer Johnny Kamperveen, die inmiddels in Suriname was teruggekeerd, naar het buitenland ging, dan verving ik hem. Maar 82, u zult wel lezen en horen wat er gebeurd is in 82, Johnny was er dus niet.
En de bank vroeg mij om een programma te doen. Zeg, het woordje was destabiliseren. Zeg, ja, als we het niet doen, ga je horen dat we destabiliserend bezig zijn. Maar we zijn politiek onafhankelijk en we willen niet meer bemoeien met de politiek. Dus doe het, al is het maar 5 minuten. En zo ben ik begonnen met Sportrevue. Het begin was niet eenvoudig, want allerlei briefjes kwamen er van, hij is dit, hij is Riffo dit, hij is dat, anyhow. Maar in het belang, die bank was voor mij belangrijk, daar had ik mijn baan. En ik had één voordeel, WK was gehouden in 82 Ja. en ik had met medewerking van de panel, alle doelpunten van 82, van het WK hadden we op een band. Dus ik verscheen heel even en voor de rest liet ik de doelpunten zien. En zo begon die overschakeling dat het acceptabel werd voor de mensen, want het begin was niet makkelijk in die dagen hoor. Ja, hoe ik in het vak ben gerold. Ik was beachvolleybalkampioen in, ik dacht 2009 moest dat geweest zijn. En toen ging ik voor een interview bij Sport 8, bij STVS. Leuk interview, een studio was dat, de Green Studio, en ik moest het interview staande doen. Het was dus niet achter een tafel, et cetera, et cetera. Rond diezelfde tijd zocht STVS naar presentatoren. En er was er een Nederlandse man gekomen die hun huidige presentatoren moest opleiden. En op een goed moment ziet hij het interview van mij, dus dat ik aan het afnemen was. En hij zegt aan de STVS, jullie vertellen me dat jullie mensen zoeken. Van wakker, kijk daar, deze jongen moeten jullie hebben. Dus toen heeft de heer Redmond me bij een volgend evenement, heeft hij me gezien, heeft hij me gecontact, heeft hij gezegd, hey, die Nederlander heeft gezegd dat we jou moeten gebruiken, ben je geïnteresseerd om een screentest te doen? En ik was helemaal in. Ik was toen al heel erg involved. Ik was zelf ook sporter en ik volg het nieuws natuurlijk de hele dag. Dus toen ze me vroegen, wil je een screentest doen, zei ik ja en ik heb hem gelijk. Dat was zeker positief en 2 weken daarna mocht ik al presenteren. Maar boy, mijn eerste jaar, ik was zo slecht jongens. Ik heb laatst weer naar eentje gekeken, my god. I've come a long way, maar het was wel heel erg ongemakkelijk het eerste jaar. Het was zo stijf, maar zo ben ik er dus in. Maar het publiek heeft het niet gemerkt hoor. Want ik weet het niet hoor. Nee, ik weet het waar. niet. Ik vond je direct een kanjer. Ik heb hier een vraag voor je. Op welke manier denk je dat je televisiecarrière bijdraagt aan de ontwikkeling van de sport? Kijk, ik ben niet zo lang terug. Een jaar of 3 heb ik de overschakeling gemaakt van STVS naar ATV. En eigenlijk niet dat het verkeerd ging bij de STVS, maar de belangrijkste reden waarom ik voor ATV heb gekozen, is omdat zij de Surinaamse wedstrijden live uitzenden. Dus de hoofdklasse voetbalcompetitie was het toen, nu is het uitgebreid naar de basketbalcompetitie, de volleybalcompetitie en internationale wedstrijden, zenden we live uit. Dus dat was voor mij een hele nieuwe uitdaging om te becommentariëren. Dat had ik nog niet gedaan. En ik merk dat vanaf we die wedstrijden live doen, zeker voetbalwedstrijden, het gedrag van onze voetballers veel anders is in vergelijking met 6 jaar terug. Het lijkt er echt op alsof ze ervan bewust zijn dat heel Suriname nu echt naar ze kijkt. En ze gedragen zich, by lack of better words, gewoon stukken beter. En ik denk dat de prestaties ook stukken beter zijn. En dan is het misschien niet alleen mijn bijdrage als individu, maar ook gewoon onze organisatie, dat we deze wedstrijden live uitzenden en daardoor verandert hun gedrag en wellicht ook hun prestatie op het veld. Dus op die manier denk ik dat ik een bijdrage lever. Ja. Wat mij betreft heb ik een andere invalshoek. Vanaf dag 1 was het de bedoeling, het ging niet om mij, het ging om de sport en de sporters. Om met mijn programma's
dusdanig bezig te zijn dat de sport in totaliteit beter werd, maar ook voor mezelf, dat ik ook bij het presenteren beter werd. Dus daarvoor heb ik voldoende ruimte gekregen van de heer Pengel, ik weet ook van Jaap van Meekeren. Ik mocht naar de NOS in Nederland en ik mocht een keertje bij ESPN in de keuken kijken. Zo heb ik dan een ruime blik gehad in bepaalde situaties, ook over rechten van hoe betaal je rechten en dat soort toestanden. Maar de bedoeling was steeds om los van de uitslagen, met het becommentariëren, het laten zien van beelden, ook aan te geven van hoe het kan, hoe het beter kan, weet je wel. En dan probeerde ik ook anderen erbij te betrekken, deskundigen, om aantekeningen of laat me zeggen, om adviezen te geven, waardoor die sport steeds op een hoger niveau kon komen. En dat hebben we gehad. We hebben momenten gehad waarbij je ook ruzie kreeg met mensen die het niet eens waren all the way, weet je. Want soms moest je negatieve kritiek leveren, maar het was altijd in het belang dat het beter kon worden. Dat het beter kon worden met de sporter en beter kon met de sport in totaliteit. En dan heb ik niet alleen maar over voetbal, alle sporten. Ik ging naar alle sporten. Je zei, was het 10 kilometer het interesseerde me niet. Ik probeerde alle sporten op de beeldbuis te brengen, waardoor de sporter kon zien en daardoor ook leren, zoals jij hebt geleerd van het verleden, hoe stijf je was. Ja. Je hebt het verbeterd, want nu bij Moxie bij een kei. Zo is het ook geweest bij de sporter. Door te zien konden ze die verbeteringen aanbrengen. Door te zien konden ze inderdaad hun gedrag. Wij hadden het programma alleen maar op de maandag. En ik weet nog, een bekende doelman trapte tegen een voorhoedenspeler in zijn gezicht. Hij pakte de bal, maar hij deed dit. En ik heb echt commentaar geleverd. Maar believe me, zijn directeur heeft het ook gezien. En hij werd op het matje geroepen. Want die brengt jouw bedrijf ook in verlegenheid. En hij kreeg ook een straf daar op de plaatsen waar hij werkte. Kortom, het moet altijd zijn in het voordeel van jouw sport, of de sport in totaliteit. Wat betekent in het voordeel van jouw natie? En dan pikken we altijd als beoefenaar veel meer mee. Want dan krijg je die bekendheid, dan krijg je ook jouw lichaamsbouw, you name it. Maar het moet altijd zijn om hoger op te komen. Zo heb ik dus mijn carrière binnen journalistiek gebruikt om dat te doen. Ja, ik heb toen een paar dingen bereikt, een paar awards gehad daarvoor, ja. Oké, er is een box hier. En er zijn wat leuke items in. Ik hoorde u praten over awards. En ik heb al even gepiept in de box. Dus ik ga een award nemen. My godness. Oh, de award voor Nona Hibisser hebben we Wimpen. Ja, maar die zijn voor Sting Award toch? Ja, toch. Ik zie Olympische Spelen. Ja. 1988. Ja. Dat was een goed jaar. Klopt. Misschien kunt u me... Je weet ook wat er in 88 gebeurd is? Ja, tuurlijk. Oké. Misschien kunt u me uitleggen wat het is. Nou, het was een bijzonder jaar voor Suriname. Anthony Nesty behaalde goud op de Olympische Spelen. En op het moment hoorden wij via STVS kwam het bericht dat men mij had uitgekozen als de persoon die de Olympische gedachte het best had uitgedragen in Suriname. En daarvoor kreeg ik een award met een hele show hier in Krasnapolski. Die dag werd Anthony Nesty ook weer extra gehuldigd. Dus op die manier heb ik, je ziet een microfoon. En dus ja, was waardevol. Ja. Hoe heeft u de Olympische gedachte overgebracht? Wat hebben ze u gezegd dat u goed gedaan heeft? Of? Nou, hoe ze dat hebben beoordeeld, vraag me niet. Ik weet wel dat ik de organisatie had bij de STVS en ik heb het niet alleen gedaan. Dus in feite heb ik de kroon gehad, maar ik had een team, een heel sterk team. Ik had Rick McDonald, man die van zwemmen veel af weet. Oom Wil Axwijk, die sliep daar.
Hans Prade en Desni. Dus het team was heel sterk. En we hebben ervoor gezorgd dat we eenmaal 24 uur in de ether waren. Eén, om de sport te promoten, maar ook de Olympische gedachte. Maar toch eventjes terug. Eenmaal 24 uur waren jullie on? Ja. Hoeveel tv-stations waren er toen? 2? We hebben... STVS was er en we kregen in 86, toen begon ATV. Klopt. En ATV is begonnen toen een paar Brazilianen hier kwamen en bij Krasnapolski met schotels kwamen. En ze hebben die schotels voor ATV gelaten. Ja? En men begon toen uit te zenden banderantjes. Je moest nog een boxje kopen om banderantjes op te vangen. Dus in feite was STVS op dat moment de koning. Weet je, om alles uit te zenden. Dus we hadden er op de periode tijdens de Olympische Spelen was er alleen maar sport op tv. Ja, alleen maar sport. Ik ga in de box en ik zie een mooie schoen. Echt waar. En ik zie ook een bekend merk. We gaan geen reclame maken, maar ik vraag me af, want ik heb gebasketbald en weet geen topprestaties, maar we speelden met de schoenen van Pataking. Dat was aan de Maagdenstraat. Had je patas met een hoge of lage patas, maar nu zie je moderne patas. En allerlei soorten. Wat is het verschil? Zijn er prestaties en deze is super, want allerlei tekeningen zie je erop. Dus, wat is het? Het is een schoen. Het is inderdaad een basketbalschoen. Ja. Het is een Kobe. Dus de schoen die Kobe Bryant geproduceerd heeft, heeft hij op de markt gezet. En deze schoen, met zijn schoen speel ik. Heel veel volleyballers, want ik ben een volleyballer, spelen met Kobe's. Omdat het ook een beetje lijkt op die volleybalschoen. Het is geen basketbalschoen met een hoge heel, zeg maar. Met deze schoenen, eigenlijk kwam met deze schoenen 2 dagen voor de Caribische kampioenschappen in Suriname. Ik zat te spelen met een hele oude schoen en uiteindelijk heb ik deze schoen gehad waarmee we de Caribische kampioenschap hebben gespeeld. Dit is niet zozeer een sportjournalistiek verhaal, als meer een verhaal over mijn eigen sportprestatie. Eigenlijk ben ik begonnen met volleyballen en het enige dat me iedere keer verteld werd was hoe moeilijk de Caribbean Cup niet is, dat we een paar keer tweede zijn geworden en we nooit hebben gewonnen. Dus mijn motivatie, elke training, het zij in de gym, het zij op het volleybalveld, het zij op de training, het zij rennende, was het winnen van de Caribische kampioenschappen. En met deze schoen zijn wij dus als Suriname Caribisch kampioen geworden. Dat was een geweldige prestatie voor Maar ligt dat die schoen of ligt dat jou? Aan die schoen. Nee, dus, het zal natuurlijk ook deel liggen aan mij. Het was misschien niet mijn individuele beste volleybalprestatie, maar voor ons land denk ik dat het geweldig is. Dus de eerste keer dacht ik, correct me if I'm wrong, dat Suriname als teamsport Caribisch kampioen geworden is. En dat was fantastisch. Je voelde je wekenlang, had je een soort van halo om je heen. Je straalde gewoon echt vreugde en kampioenschap uit. Wat is de rol van sport in het leven van Surinamers in het algemeen toen in vergelijking tot nu? Ik heb het gevoel alsof vroeger men echt wel deel wilde zijn van een team of fan wilde zijn van een ploeg. Terwijl ik nu juist het gevoel heb van ik wil mezelf gezond houden en op die manier wil ik sporten. Zie ik dat verkeerd? Is dat een illusie van me? Inderdaad. Kijk, vroeger had je weinig mogelijkheden. Ja, het enige had je, straatverlichting was ook slecht. Dus het enige wat je moest doen, in de paar uren van zon, moest je een sport beoefenen. 1 was voetbal, 2 basketbal, atletiek, die waren de toppers. Goed, de mensen, die probeerden inderdaad te komen, want ja, die uitschieters, je wilde een Pille zijn, je wilde een Haltman zijn, je wilde een dit zijn, daar ging je ervoor. Die talenten waren er. Wat je nu hebt, is dat je in feite een beetje sporters moet gaan creëren van je hebt talent, kom. Want weet je wat ons killt? Ook de ontwikkeling. We hebben nu televisie,
We hebben iPhone, toch? Als je hier zit, heeft iedereen, kijk, ik zie al iemand daar ook met de iPhone. Dan zitten we de hele dag met dat ding. En dan is onze visie meer gericht op jouw iPhone. Ik moet iets uit de box of moet jij iets uit de box halen? Ja, laten we een box doen. U mag gaan. Wat is dit? Je bent een bokser. Nou, dat is een MMA-glove. En ik heb hem meegebracht omdat het is eigenlijk tweedelig hoor. De eerste is, kijk, ik heb geen Anthony Nesty gehad in mijn leven. In mijn sportjournalistieke leven. Ja. Wat ik wel gehad heb, is Biggie Boy. Ja. Weet je hoe fantastisch het voor mij is als jarenlang fan van de UFC, dat de snelst groeiende sportorganisatie in de wereld is. En dat ik kan zien dat een Surinamer echt van hier, echt van Rens, op de wereldranglijst staat, op de 3e plaats. Maar dat hij ook gewoon daar staat en oud-wereldkampioenen knock-out slaat. Ja. Dat is fantastisch, dat is ongekend voor mij. En een andere reden is, kijk, ik ben relatief breed. Ik kan veel over heel wat sporten, ik weet veel over heel wat sporten. Maar ik wil toch diepgang hebben in voetbal, omdat we ook daar op een keerpunt staan. Dus je gaat me zien op U17 trainingen. Ik wil precies weten, wat zegt een trainer? Wat laat ze tikken? Wat heb ik gemist? Want wanneer ik een voetballer interview, wil ik wel een beetje diepgang hebben. En hetzelfde met MMA. Ik zeg niet dat ik in de kooi ga staan om te vechten. Maar om diepgang te creëren in het interview met Biggie Boy, moet ik wel de basiskennis hebben van die sport. En dat is de enige manier hoe ik het weet te doen, is lezen, luisteren naar topatleten en het een beetje zelf te gaan doen. Mijn complimenten. Je bent op de goede weg. Inderdaad, want ik wist ook niet veel van alle sporten. Ik weet dat ik bijvoorbeeld American football, ik wist er helemaal niks van wie een quarterback was aan de toestanden. Maar met behulp van de Amerikaanse ambassade, want we hadden maar één STVS met 1 schotel, kwamen ze naar de wedstrijden kijken in de studio. Dus zodoende hebben ze mij een beetje wegwijs gemaakt van hierop moet je letten. Want ik zag een paar mannen alleen maar en wie de sterkste. En zij hebben de spelregels toen doorgegeven. En dat is het mooie van het steeds verdiepen in de sport, waardoor je ook door je commentaar onze sport op een hoger niveau kan brengen. En dat is mooi, ook met de U17 wat je bezig bent te doen. We gaan mooie tijden tegemoet, maar we moeten echt alle ogen, alle hersenen, alles moet naar 1 punt gericht zijn. Dat we omhoog gaan en dat Suriname het beste halen. Maar het is natuurlijk wel belangrijk voor ons als vakmensen om te weten hoe we research doen. Weet je, ik consumeer bijna elke dag minimaal 3 uren aan het luisteren van podcasts. Dat is nu redelijk in. En ik zoek zelf ook. Hoe kwam u aan uw informatie vroeger? Dat is een vraag. Die vraag ga ik dus nu. Zie je dit ding? Dit moment een Umatic band. Ja. En we kregen een schotel, dus toen ik daar kwam, een schotel. En men begon met wereldnieuws in beeld. Dat betekende dat meneer Cederboom, bij oom Sikke of Stekkel, die moesten elke dag een band in de recorder plaatsen en buitenlandse informatie. En s'avonds werd het uitgezonden. En zo kreeg je ook sport tussenin. En die moesten ze opsparen voor de maandagavond. Wel. Beeld, geen geluid. En de informatie moest je dan gaan zoeken. En zodoende, een beetje geluk erbij. Hè? Ik was ook correspondent van Voetbal International in de tijd. Ja. Maar hier heb ik een gids. Dus als ik bijvoorbeeld Real Madrid, altijd in het wit, of nee, meestal in het wit gekleed, dan wist je, oh ja, dit is Real. En dan zag je die tijd Hugo Sanchez, als je een bal had gescoord, maakte hij. Dus je kende een paar spelers, maar soms spelen ze ook in een uitshirt, was het een andere situatie. Dus wanneer je de informatie
zo op je U-matic band hebt gehad, is een groot ding. Hè? Want later kreeg je VHS en Ja, klopt. nu. Dus op deze U-matic, dan pakte ik hier mijn gids. Zeg, oh ja, is zo'n speler, hij speelt voor, noem maar op, Alaves. En dan kijk ik hier naar de seizoenen. Want alle competities komen hierin voor. Alle Europese en... Suriname kwam ook hierin voor hoor, toen ik dingen was. Maar op een gegeven moment hebben we het laten liggen. Maar dat was leuk om aan te geven dat die informatie niet eenvoudig was. Want je moest ook luisteren naar het wereldnieuws, het Deutsche Welle, Voice of America, om wat sportinformatie te krijgen. En in Suriname had je ANP, kwamen de telexberichten. Dan moest je de telexberichten ophalen, Gravenstraat. En dan ik mijn deel had gehad met informatie, dan moest ik het brengen voor Percy Isaias. Dus één map moest onder de journalisten verdeeld worden. En ik moet zeggen, het was lastig, maar we hadden een goede samenwerking. De journalisten onderling, als er iets was, kon ik altijd bellen naar Oom Wil of naar Stan Heerwood of you name it. En later kwamen er beelden met commentaar, weet je. En zo hebben wij toen betere programma's verzorgd, Desni en ik. Toen had ik Desni erbij betrokken. Meer nog, Nederlands voetbal konden we niet pakken. Hadden we in Nederland Ewald Henshuis, die zorgde ervoor dat er elke avond, zondagavond, studiosport werd opgenomen. En dan werd het op de plane gezet, het vliegtuig van maandag. En dan stond ik na het werk, dus van STVS, moest ik terug naar kantoor. Van kantoor om 3 uur richting Sanderij. En wachten, en je weet niet wie de band brengt, toch? Wachten tot iemand komt, oh, ik heb een videoband voor u. Dan kwam ik met mijn videoband, Sanderij, terug naar STVS. Moest geconfirmed worden, want het Nederlands paalsysteem moest naar NTSC geplaatst worden. Dan pas naar huis om je voor te bereiden voor de live presentatie voor die avond. Dus wanneer ik 10 uur vandaag kwam, was ik echt op. Dat was de situatie. En nu hebben jullie het echt makkelijker. Ja. Nu gaat Maar, ja, niet, nou, nogmaals, dat totaal this to that. Het maakt het niet makkelijker. Omdat je publiek heeft diezelfde informatie als jij. Dus nu moet je een manier vinden om informatie naar ze toe te brengen die ze nog niet hebben. En dat is knap moeilijk en knap lastig om te vinden natuurlijk. Juist dat ze zo overspoeld zijn met informatie, maakt het voor de traditionele journalistiek het een stuk moeilijker natuurlijk. Dus het is een double-edged sword natuurlijk. Ja, we gaan naar de volgende vraag. Het is super gezellig, dus we gaan door. Wie is je favoriete internationale sporter toen en nu? En wie is je favoriete Surinaamse sporter toen en nu? Ik ben benieuwd. Goed, laten we beginnen. Favoriet toen, de man die het gemaakt heeft, was gewoon voor mij Anthony Nesty. Hij heeft het gemaakt onder de omstandigheden, maar internationaal heb ik maar één man, een basketballer, die ik... ben benieuwd. Dat is, ja, mijn favoriete basketballer was Magic Johnson. Ja, Geen Michael Jordan. ik dacht Ik vond het een al, Michael op Jordan soort van voet, passie, maar weet je. Magic Johnson, het was een sieraad. Ik was hem echt zien spelen en ik vond het geweldig. En in Atlanta heb ik ooit naast hem mogen staan. Ik vond hem geweldig tijdens zijn basketbalcarrière. Van mij, toen en nu. Kijk, nu heb ik al aangegeven, Biggie Boy is mijn lieveling Surinaamse sporter. Van toen was het Orlando Grootvam. Okay. Ik was toen voetballer van SNL, Makandera in de jeugd en toen was hij in de hoofdklasse en ik vond Grootvam altijd geweldig. Een Surinaamse middenvelder die zoveel kon met die bal en zo beheerst was en zo een leider was. Eigenlijk heb ik nog niet gezien, weer niet gezien bij het tegenwoordig, ondanks er wel een aantal zijn die dichtbij komen hoor. Ik verdenk Stefano Rijssel ongeveer wel van dezelfde kwaliteiten te hebben. Ik hoop niet dat ik wel zo boos maak als ik dat zeg. Maar in elk geval van toen was... Maar is even voor mij informatie.
Stefano is boerenracer, Boerenracer. maar hij is toch naar het buitenland? Hij is naar het buitenland, dus hij is niet meer zo actief. Maar ik had het over van, ik heb eigenlijk niemand meer gezien die zo goed was. Maar Racel was het voor mij wel echt hoor. En dat is eigenlijk meer van nu. Racel, en hij heeft ook op alle posities gespeeld. Hij is in de spits geweest, hij heeft op de flanken gespeeld. En de laatste periode met Gorée en Guudeken speelde hij gewoon op het middenveld. Dus talentvolle jongen, to say the least. Romario was denk ik mijn lievelings internationale sporter. Ik kan me herinneren dat mijn vader een tenue voor me had gebracht, een nummer 11 van Flamengo. En elke voetbalwedstrijd, dan had ik zijn tenue onder mijn tenue aan. Ik kan me herinneren dat er bij de Chinees bij mij op de hoek kauwgum was. En in de verpakking van die kauwgum was er altijd een postertje, klein postertje van voetballers. Dus dan had je Bebeto, Valderrama, Michael Laudrup, Brian Laudrup. En mijn zoektocht was altijd naar Romario. Mijn hele kamer was vol met die stickers. Nooit Maar nog je veel Romario. Huh? Je slaapkamer. Mijn slaapkamer. Hè? Maar je kent het verhaal van Romario. Hij speelde eerst voor PSV, eerst van Brazil naar PSV. En iedereen, wanneer hij moest gaan oefenen, Romario houdt van slapen. Hij hield niet van trainen. Het is eigenlijk wel apart dat mijn lievelingssporter was. Want ik ben eigenlijk juist iemand die het moet hebben van hard trainen. Mil op de maand. Maar als hij traint keihard en dan bereikt hij zijn doel. Romario had dat niet hoor. Romario was gewoon een talent, super talent. Super talent. Dus ja, dat zijn denk ik mijn lievelingssporters. Ja, ik heb begrepen dat dit een speciale vraag voor u is. Zo, ik ben benieuwd. Ik ben ook benieuwd. En het begint ook met vraag voor Ray. Ooit bent u de Hall of Fame voor Surinaamse sporters gestart. Is de waardering die sporters nu krijgen zoals u had voorgesteld toen u hiermee startte? We hebben toen ruimte gekregen van het Surinaams Olympisch Comité om in een van de kamers te beginnen met een Sport Hall of Fame. En de man die de beste plaats zou krijgen was uiteraard Nesty. Ja. Verder ook nog Letitia Vriesde, Klopt. die waren onze paradepaardjes. En de mensen die we hadden van sporters van de eeuw. We hebben ze daar ondergebracht, maar toen kwam er ook een beetje meningsverschil van wie wel en wie niet. Kortom, ik ben tot op dit moment niet tevreden over de manier hoe wij omgaan met onze sporters. Ik ben niet tevreden over de manier hoe wij ze tot op dit moment bedenken. Mensen die hun sporen, hun krachten, alles hebben gegeven om ons plezier te bezorgen. We laten alles, let's go. Humphrey Mijners is niet dood, Kruin is niet dood, maar de generatie die nu Rookkolf leeft, nog hij is over de 80 jaar. Doe wat met die mensen. Doe wat met meneer Udenhout, die over de 90 is. Mensen die hun sporen hebben verdiend, laten we ze toch wel een plek geven. Er praat ik niet alleen over voetballers, ik praat over basketballers ook. Hesdy van Wilgen is dood gegaan. We hebben niks aan een van de een van de betere basketballers die we hebben gekend. Een Karel Nelson. Die man die woont hier. Karel is ook bijna 80 jaar. Niemand praat over hem. Hij en Panachok zijn de enigen die nog in het leven zijn van het team toen in 1960 naar Bologna geweest, een basketbalteam. Met de Sibilo's, de Sanders en zo. Die twee leven nog. De rest is dood. Gaan we dat met al onze sporten doen? Dat wanneer ze dood zijn ook niet eens een... Nee, het kan niet. Laten we ze nu die erkenning geven. Laten we nu op elk gebied mensen die hun sporen hebben gediend, in de volleybalsport, zwemsport, you name it. Laten we die mensen toch wel een plek geven. En dat moet kunnen in een Hall of Fame. Maar Hall of Fame heeft nu geen plek. Ik heb begrepen dat ze, toen was ik al eruit, ze hebben de zaak daar leeggegooid. Maar laten we met z'n allen proberen. Moet het een fysieke plek zijn? Je moet de ruimte hebben waar je mensen... Kijk,
ik zou niet zeggen zoals in het buitenland, wat men bijvoorbeeld bepaalde straten, daar zie je bijvoorbeeld een ster, Ja. en dat was de naam. Met deze straten die we hier hebben, met Bejiara. Ik heb oom Wil Axwijk, die een centrum naar hem genoemd is. Ik weet dat als hij op dit moment kracht had had hij misschien dat ding laten sluiten. We onderhouden de sportvelden. Kijk, dan moet dat een beetje naam dragen. Dion Brunings, een sportveld verwaarloosd. Hiralal heeft een sportveld. Ga kijken wat ermee gebeurd is. En zo kan ik noemen een aantal faciliteiten, een aantal personen waarvan ik zeg van, is dit de manier hoe wij mensen waarderen? Nee, laten we het beter doen. Ik ben blij dat Kuno Hoen toch iets heeft achtergelaten, dat we iets kunnen lezen. Maar zo gaat het niet. En we hebben geleerd, afgelopen 45 jaar, we hebben zoveel dingen meegemaakt. Laten we proberen onze geschiedenis echt vast te leggen en die mensen die grani te geven. Ik ben ook blij met een Borger Breveld. Dat je steeds naar hem kan gaan voor beelden van toen. Toch? Henk van Vliet. Nee, we moeten het anders gaan doen. Ik denk dat dit een keerpunt is dat we moeten zien van, laten we onze sporters, en niet alleen sporten op elk gebied, mensen anders gaan waarderen. Nou kijk, ik bedoel, ik weet geen eens dat er een Hall of Fame is. Laat staan wie erin is. Dus dat is verschrikkelijk. En ik heb er eenzelfde visie over. We gaan heel erg nonchalant om met onze helden, heel erg nonchalant om met onze geschiedenis. En dat moet op een manier vastgelegd worden. En daar ga ik natuurlijk uw hulp ook voor nodig hebben. Ja, dan gaan we naar de volgende. Weer een vraag voor u. Wat is dit, mensen? Nee, maar oké. Een dieptepunt in de Surinaamse geschiedenis is de SLM-vliegramp. Voor de sportwereld, maar ook voor u persoonlijk. Kunt u dit nader toelichten? Ja, dat zal ik doen. Ik hoop niet dat ik emotioneel word, want het persoonlijke is dat mijn broer ook in het vliegtuig zat. Maar goed, het is begonnen met de ontmoeting in Amsterdam, een oude schoolvriend Sonny Hasnu. Ja, ken ik. Ja, oké. Sonny en ik hebben toen gepraat. Hij was bezig met de Surinamers in Nederland, street corner workers. Ja. En hij wist dat ik hier bezig was met de televisie. Heeft hij me toen gevraagd, maar kunnen we wat betekenen voor elkaar? Want op dit moment spelen in al de eredivisieclubs zijn er Surinamers die voetballen. Ik zeg, oké, let's start. Jij daar, ik hier. En zo is hij begonnen met een kleurrijk team samen te stellen. En ik was hier bezig met een club. En ik heb Boksel bereid gevonden om als team te staan voor de opvang. Want ik mag als persoon niet naar de SVB gaan van ik wil een toernooi zomen. Je moet een organisatie en ik toen Boksel gevraagd. En dus allemaal de voorbereiding goed verlopen. Kort voor vertrek hadden ze nog wat geldproblemen en zo is mijn broer in dat ding gekomen. Hij werkte bij de ABN AMRO, staflid. En ik zei, ga naar mijn broer, neem wat. Hij zal zeker wat sponsoren. Hij heeft ervoor gezorgd dat de laatste sponsoring er kwam. Maar ze zouden heel laat vertrekken. Het vliegtuig was een paar keer vertraagd. Uiteindelijk zijn ze geloof ik 6 uur 's morgens en zouden 4 uur in de ochtend hier landen. Ik heb mijn broertje vooraf gezegd, ik laat de auto voor je daar. Want ik moet werken de volgende dag, ik laat de auto voor je. En dan kan je naar Paramaribo rijden. Dus vierde maar alsof iets... In de ochtend werd ik wakker. Zeg, oei. En ik bel naar Sanderij om te weten van of ze geland waren. En er werd tegen mij gezegd van... Ja, we hebben al signalen en we hebben het vliegtuig al zien cirkelen. Dus ze landen zo meteen. Ik ben weer in slaap gevallen. 6 uur vroeg opgestaan. Ik zeg, ik rijd naar kantoor. Ik werkte toen op het kantoor te Latour, op die hoek. Ik dacht, als mijn broertje van Sanderij komt, gaat hij zeker daar willen stoppen. Dus koffie klaarmaken voor hem, dus ik begin alles te doen. Op weg naar kantoor hoorde ik Pedro Karig zeggen van... Het vliegtuig dat gisteravond uit Nederland moest zijn aangekomen, heeft een noodlanding gemaakt. Ik zeg, wat? Dus ik ren naar kantoor, ik doe de zaak open en ik rijd richting Sanderij. Grote plas, wat flink geregend daar bij Meursweg.
Maar ik ben er doorheen gegaan en ik kwam op de airport. En ik dacht dat ik was op de airport gebeurd, maar het bleek niet waar te zijn. Wie zag ik daar? Wijlen Farouk Del Rozen, hij was chef van de douane. Hij zei, "Hey, wat doe je hier?" Ik zeg, "Het is een kleurrijk team en mijn broertjes, allemaal mensen aan boord." Hij zegt, "Ik adviseer je om terug te gaan. Terug te gaan. Ik kan je de namen noemen van de mensen die zijn een hond, die mensen die hebben overleefd. De Haan, Idu Nantlal, hij noemde zo 6 namen. En hij zegt, en een hond. Hij heeft die hond de naam Lucky gegeven. En ik heb geluisterd, ik heb zijn advies opgevolgd. Ik ben niet naar achter gegaan, richting Paramaribo. En ik ga je zeggen, ik heb 7 dagen lang niet geslapen. Want de families hier, de lijken waren onherkenbaar. En ze hadden die lijken op elkaar geplaatst, daar in het mortuarium. Andere mensen die lijkbewaarders die niet wisten dat ze dat niet mochten doen, begonnen die lijken te spoelen en wassen. En terwijl alle tekens daar op dat moment, herkenningstekens, toen meegingen. Dus ik kwam daar en ik zag de situatie. En de families van hier, die belden de hele dag van, hebben jullie het lijk van die, hebben jullie het lijk van die, hebben. Ik zeg, ik weet er niks van. Weet je, die lijken zijn bij het mortuarium. Ik was belast met het toernooi, weet je, maar verder. 'S'avonds, als ik eindelijk misschien middernacht in bed lag, waren die mensen in Nederland wakker. En die belden ook naar Suriname om dan te vragen naar hun geliefde. Dus zodoende heb ik 7 dagen lang, en ik moet zeggen dat dokter Vrede me toen een of ander spul heeft gegeven, dat ik steeds moest ruiken, waardoor ik sterk bleef, geen emoties en zo. Die emoties zijn pas 10 jaar later, zijn ze echt naar buiten gekomen. Toen Henna Draaibaar me vroeg om een interview, en ik dacht op kantoor, maar ze vond nee op de plek. En we zijn toen naar Sanderij gegaan. En we konden de plek niet vinden. Hebben we iemand gevraagd van, waar is het vliegtuig gevallen, zoveel jaar terug? En die man zei, kijk, je gaat daar 3 palen zien met streepjes, daar is het gebeurd. Dus toen was ik weg. Ik heb gehuild. Ik heb gehuild. Het was een vrij moeilijk moment, emotioneel. Het was echt een dieptepunt in wat ik heb meegemaakt in mijn leven. Om zoveel lijken bij elkaar te zien. Echt waar. Dus verschrikkelijk. Verschrikkelijk. Ik hoop niet dat dit ooit weer gebeurt. Niet alleen in Suriname, nergens. Want dit was stof. Het was stof. En ja, we hebben te dealen met het. Het leven gaat door. En hun zielen rusten in vrede. Ik zie hier iets, wat is dit? Sony. Zijn dat de moderne dingen die jullie gebruiken? Wat is, dit is een lavalier. Hoe heet het? Een lavalier, volgens mij de persoon die dit bedacht heeft, dat is zijn naam. Het is dus een essentieel ding die je nodig hebt om een presentatie te doen. En ik wil eigenlijk praten over mijn, ik zal niet zeggen mijn eerste presentatie, maar ik heb al een beetje verteld over hoe ik in het vak ben gerold. En dan is het presenteren, het is aankondigen. Het is in principe een monoloog naar een camera toe. Maar wat ik echt leuk vind van het vak is praten over een wedstrijd. Dus de voorbeschouwing, tussen de wedstrijden, dus tussen in de pauze en in de nabeschouwing. En eigenlijk mijn debuut voor dat verhaal, een voorbeschouwing doen voor een Champions League wedstrijd, was een dag waarbij we zaten, of waarbij ik zat bij Marriott. En u was de gast. Tje. Kunt u dat nog herinneren? Ja, ik kan me herinneren, ja. Ja, het was een Champions League wedstrijd, ja. Ik kan me, een van die voetballers nog, Falcao. Ja, Falcao speelde toen. Klopt. Teams vragen me niet meer, maar en ik weet het, Falcao was hij toen een van de uitblinkers. Ja, dat is waar. Ik heb toen een gesprek gehad met je, ja. Klopt. Dus u stond eigenlijk bij de start van mijn carrière, dus ik denk het is wel toepasselijk om het daar even over te hebben. Ik vond het fantastisch, ik was totaal niet zenuwachtig. Het voelde zo vrij aan en ik kan me nog herinneren dat die mannen zeiden van ja, die man Wimpel is nog steeds, zijn analyses zijn nog steeds scherp. Want ik vroeg je nog van ja, ik
ken u nog van de WK-boekjes? Ja. En dan vroeg ik, wie zou op de koffer staan van het WK-boekje als het zou gaan over deze wedstrijd, als je een boekje zou maken. En u zei inderdaad Falcao, en uitgerekend hij scoorde de winnende goal, dus het was een mooie dag in mijn leven. Mooi. Oké. Nee. Nu moeten we wat serious stuff gaan doen. We moeten gaan nadenken en discussiëren. Want ik denk dat in de enveloppe nu er een stelling komt. Stelling. Oudere generaties creëren problemen die de jongere generaties moeten oplossen. Ik ga u eerst laten reageren. Ik moet toch zeggen, deze stelling van jou, daar ben ik het niet mee eens. En waarom Niet mijn niet? stelling hoor. Oké, maar laat me er voor een beetje uitleg geven. Ja. Ik neem aan dat die oudere generatie juist het beste wil van de komende nieuwe generatie. En dan probeer je van alles. Eén, ze maken hier en daar wat fouten, maar dat komt ook vanuit hun eigen belevingswereld. Laat me dit ervan zeggen. Vele vrienden van mij zeggen van ja, ik ga mijn kind nooit opvoeden zoals ik ben opgevoed. Maar die tijd toen wij werden opgevoed was niet anders. Die mensen die daar voor ons waren, die hadden ook geen andere bedoelingen. Het beste voor ons. En wij proberen onder de gegeven omstandigheden de generatie nu ook het beste te geven. Als je nagaat, vroeger moesten we zelf knippen verkopen om iets te kopen om naar een voetbalwedstrijd te gaan. Nu heeft de generatie nu bijna een gespreid bedje. Ze gaan naar KFC, ze krijgen de duurste schoenen, ze hebben een iPhone, ze hebben een dat. Ze zijn in feite een beetje verwend. Maar dat komt omdat die oudere generatie juist wil dat ze hun kinderen, de nieuwe generatie, het beste moet hebben. Het beste, en daarvoor vechten ze. Ook omdat we overgeleverd zijn aan de huidige generatie. Als zij iets verkeerd doen, zitten wij met een gebakken peren en wij kunnen niks meer. In mijn sportcarrière heb ik ook ervoor gezorgd van bij de overdracht. Weet je hoe lang we bezig zijn geweest, Desni en ik? Toen ik wegging, kon alles smooth verlopen, maar miste me gewoon niet meer. Als we het doen op de juiste manier en op tijd, dat we niet blijven hangen en de nieuwe generatie blokkeren, want je hebt mensen die 80 en 90 jaar zijn en die willen nog steeds op een stoel zitten, waardoor die doorstroming moeilijk wordt voor jongere mensen. Maar ik denk wel dat een groot deel wel wil dat het goed gaat met de huidige generatie. Ja, ik voel wel dat zonder meer de bedoelingen van de generatie voor mij daar eigenlijk met liefde voor ons dingen willen neerzetten. Echter voel ik ook heel vaak het voorbeeld dat u aanhaalde, dat ze eigenlijk niet altijd willen overdragen. En je merkt het. Je merkt het in het bedrijfsleven, je merkt het in de politiek, je merkt het. De vraag is dan, zetten wij als jongeren niet genoeg door? Moeten wij als jongeren misschien een groep vormen en doordrukken? Maar dat is niet the way to go, lijkt mij. Dus dat zijn de dingen. Ik ben het niet eens met de stelling, maar ik denk wel dat er een aantal... Dus de stelling leest letterlijk, ik moet het even snel weer voorlezen. Oudere generaties creëren problemen die jongere generaties moeten oplossen. Toch? Ja. Ben ik niet mee eens, maar ik zeg wel dat de oudere generaties wel een aantal dingen konden oplossen. Waardoor wij nog steeds met heel wat uitdagingen die de generatie daarvoor zat, dat wij daar nog steeds mee zitten. Als ik ook gewoon simpelweg kijk naar de sport. Er zijn heel veel voetballers in Suriname die gedreven zijn. Men zegt het meestal niet. Men zegt van, de man als zo die money in my play, die stangen dat, die stangen zo. Maar ik ken genoeg voetballers die elke dag spelen. Het zij op een veldje daar, het zij op een veldje hier. Maar weet je hoe moeilijk het is voor een voetballer die elke dag wil trainen? Om elke dag goed te trainen. Het is praktisch onmogelijk. En dat is wel dat bed waar u het over heeft, dat gespreid bedje, dat de generatie voor ons moest neerzetten. En het hoeft absoluut niet geweldig te zijn. Volleybal konden er
17 palen tegenover elkaar of op één lijn staan op een grasveld en er moet gespeeld worden. Dat zijn natuurlijk wel uitdagingen waar ik nu in zit, om achter te laten voor de generatie die mij opvolgt. Maar ik denk inderdaad niet dat de intenties zijn om de jongeren niet in de ideale situatie achter te laten. Met uitzondering van de mensen die niet willen overdragen. En dat is er ook helaas wel. Maar leer de generatie, jouw generatie, en dat heb ik ook gehad in mijn generatie, niet doen aan karaktermoord, want we brokken elkaar, Sakaja. We helpen elkaar niet opbouwen, maar we maken kapot. Jaloezie, hebzucht. Als die dingen uit het land kunnen gaan, dan zal je zien dat we absoluut een goede richting opgaan. Maar op het ogenblik, door onze karaktereigenschappen, laten we inderdaad een paar zaken over, problemen over, voor de generatie nu. Want die heeft maar dit gedaan, hij is rijk geworden. Ja, ik hoef niet te werken, hard te werken. Ik word rijk, ik wil hustelen, ik wil dit doen. Maar ik heb het over die gezonde, die normale, die wil altijd het beste hebben. En ze willen geen problemen achterlaten voor die generatie. Maar ik heb een vraag, want ik heb wel het gevoel in onze generatie dat wij, met alle respect, we zijn een stuk vrijer. We zijn een stuk vrijer in het zoeken naar oplossingen. En dan gaan we heel wat steken laten vallen hoor. But we take that for granted. Ik heb het gevoel, de generatie voor ons, die werkt juist aan, we gaan zo min als mogelijk fouten maken. Wat ook gewoon goed is. Het is gewoon een hele ander benaderwijze. Dion, ik wil je meegeven dat de generatie voor jou echt het beste voor ogen heeft. Ze hebben veel meegemaakt. Dus wanneer ze praten, praten ze uit ervaring. Wanneer ze dingen doen, doen ze ook veel uit ervaring. En die fouten die zij hebben gemaakt, willen ze niet overdragen. Maar dan krijg je het verschil. De huidige laat die oude mensen. Laat ze. Weet je, we hebben nieuwe ideeën. Maar juist vanwege de ervaring wil je ze behoeden. Ik zeg altijd tegen mijn kinderen van, denk niet dat je vader op deze leeftijd is geboren. Toch? Ik heb dingen meegemaakt. Dus ik was, nee maar, het is toen, was toen. Ja, daar ga je nek breken. En dat gebeurt nu nog steeds in de politiek en de sport. Ja, dat is toen nog dat oratorie. Maar juist vanwege de ervaring van toen, probeer je de huidige generatie een beetje te vormen naar het eerlijke, het morele en zo. En we hebben vroeger echt niet zo geleefd zoals we nu leven. Echt niet. En ik ga geen reclame maken van, er waren ook slechte dingen die gebeurden. Maar wat er nu gebeurt, is hemelschreiend. Echt waar. Dit is verschrikkelijk. Het is heel moeilijk, want er moet een balans gevonden worden in dit verhaal. Want er is een reden waarom jullie ons kunnen behoeden van de fouten die jullie hebben gemaakt. De dood eenvoudige reden, omdat jullie de gelegenheid hebben gekregen om die fouten te maken. En het is een balans vinden in, hoe laat ik deze mensen dit empirisch leren? Hoe laat ik deze mensen de fouten maken en ze toch nog in de goede richting geleiden? En dat is ook waarmee ik al aan het struggelen ben. Van, hoe leer ik iets aan mensen waarbij ik zie dat ze in de fout gaan, maar wellicht is dat de enige manier hoe ze hem kunnen leren. De generatie is anders. Het model waarbij je bij je telefoon zit, doet iets met je concentratieboog. Maar dat had de generatie voor mij ook. Die zat ook ik hoor mijn opa ook constant klagen van, jullie zitten constant naar de tv te kijken. Nee. Het is helaas de tijdsgeest van toen en nu wordt het extremer. Dus ik weet dat ik de generatie naast mij enorm veel geduld mee moet hebben. Zodat ik het op een optimale wijze ze kan overdragen zonder dat ik ze ontneem van het maken van fouten. En de generatie van nu is heel erg vrijdenkend. Dat klopt, maar we moeten geduld hebben. Inderdaad. Geduld van beide kanten. En blijven en niet opgeven. Doorgaan, want het komt goed.
Ik vertrouw de waarden en normen van de andere generatie. Enorm. En ik ben een beetje een heel vreemd persoon. Ik ben een hele old school persoon wat betreft normen en waarden. Ik leef ze niet altijd zelf persoonlijk na. Maar ik heb wel enorm veel respect voor de normen en waarden van de generatie voor mij, met wie ik praat. Ik hou van traditie. Ik vind dat dat iets heeft. Weet je, dat maakt je, dat geeft je steun. Zet je elleboog niet op de tafel. Waarom mag dat niet? I don't know, I love that. Weet je? Ik waardeer dat. Ik vraag me inderdaad wel af, als de oudere generatie dat van ons heeft. Laat me beginnen als oudere. Ik struggle altijd met normen en waarden. Ik ga altijd uit van waarden en normen. Als je die waarden hebt, dan kan je de normen vaststellen. Kan je vaststellen. En dat heeft die oudere generatie. Ja. We hebben heel veel meegekregen. Eén, let wel, we komen uit een moeilijke tijd. Mensen voor mij, en dan praat ik over mijn grootmoeder en overgrootmoeder, die kwamen uit een slaventijd waarbij ze andere dingen hebben meegehad. En die hebben geprobeerd tussen al dit soort waarden en de normen hun weg te vinden. Die hebben geprobeerd dat wij op een juiste en correcte manier tegenover mensen kunnen staan. Die hebben geprobeerd om ons te leren dat alleen door hard werken je vooruit kan komen. We hebben meegekregen om er steeds voor te zorgen onze kinderen goed onderwijs te laten genieten. En wat we ook zouden doen, waar we de middelen zouden vinden, dat zij steeds iets beters konden krijgen. En ook binnenshuis, de tijden, de organisatie binnenshuis, vooral in een gezond gezin, want je hebt ook, laat me dit ook bij zeggen, je hebt situaties waarbij de mensen niet anders kunnen. Je hebt uiteraard armoede, je hebt middenstand en je hebt bijvoorbeeld bepaalde gezinnen alweer als een no-go. Weet je, maar dan hebben wij juist de taak om daarboven niet neer te kijken, maar juist te gaan helpen om ze op te trekken. En daar zijn wij nu, staan we nu voor een uitdaging, zowel de jongere als de oudere generatie. Laten we proberen een gelijkheid te brengen door de juiste normen, de juiste waarden voor ogen te houden en de normen vast te stellen. Maar op dit moment zie je alles door elkaar, normen. Dan zeg je, is dit nu de norm? Nee, ik feliciteer Suriname zoals ik ben begonnen, met 45. Maar ik hoop, en ik ga de volgende 45 niet meemaken, maar ik hoop dat wij vanaf nu, hand in hand, rekening houden met de waarden en normen die dit land heeft gekend, die dit land tot een mooi broodje jari heeft gemaakt. Dat we dit gaan vastklampen. Dat we ons daaraan gaan vastklampen. Dat wij in eenheid, samen, zonder andere, mindere, laten we zeggen, en dan gaan dingen die ons land kunnen afbreken. Zonder die dingen mee te nemen. Laten we als eenheid, grote eenheid, in de politiek, oppositie, coalitie, in de sport, anyhow, voor en tegen. Laten we naar het mooie kijken, datgene dat ons bindt. Dat we dit mooie land tot grote hoogte kunnen brengen. Dat ik later kan zeggen, Dion, alsjeblieft, je hebt weer een award gewonnen. Want je hebt het goed gedaan, zoals je het in dit programma fantastisch hebt gedaan. En ik zeg, petje af, namaste, ga zo door op deze manier. Ja? Thank you, en alles wat ik nog kan doen, dat ik aan jou, als je wil, of graag zou willen dat ik moest over, ik doe het met genoegen. De tijd, de ruimte creëer ik voor je. Dankjewel.